De werklezers in Friesland is in januari op een nij verder oproen. In vergelijking met december maar haast 100%. Landelijk leidt dat percentage een stuk lager. De stijging van nou had benammen te krijgen met seizoenswerk. Er is een grote toename van werklezers in de zorgsector. In de bouw gaat het weer wat beter. Sporthal de Trimmer en gymlokaal Hoedemakerspolder in Dokkum kunnen verplaatst worden naar het Tolhuispark. Er binnen genoeg partijen interesseren om de nij te bouwen accommodatie op dat plak te exploiteren. De sporthal en gymseel zullen dan on het al bestaande zwembad vastbouwd worden. Grote drukte deze week bij het Woudagemaal op de Lemmer. Het Wrought Erfgoedmonument is deze week operationeel en dat loekt altijd een soort publiek. Ek hege besiete joet. De staatssecretaris van Onderwijs Jet Bussemaker kwam de stoommachines te bezien. Ze kregen een privé-rondleiding. De moezenpleeg is zo goed als oer in het Frieske marktgebied, zei Ben Cox van werkgroep De Grauwe Kiekendief. Hij had de laatste dagen een soort moezenhalm bemeunsteren en in de meesten zitten geen muizen meer. Het Faunafonds had eind deze week de helft van de skeer taxeerd. Joen reinig waar, maar vannacht klettert het weer op. De temperatuur leidt om de 3 of 4 graden. Er stiet een matig gewoon vrij krachtige wind uit het noordwesten. Morgen is de zinnen erbij en wordt het 7 graden. Nacht zakt de temperatuur naar 1 of 2 graden.